nothing is profound. Staring holes in the ground. Gotta go out, gotta go out. Let a little air in, let it in, let it in. And cross the wire, save that chance. Oh, the minutes at the start, they go. To stand up, Hallo, mag ik je iets vragen? Hoi, wat vind je van het festival? Ja, te gek. Ik ben hier al voor het 3e jaar. Ik neem altijd mijn kinderen mee, mijn 2 dochters. Vanaf de tijd dat ze baby was, nu is ze 3. Ja, te gek. Zon. We hebben net gezwommen in zee. We hadden geen zwemkleding bij ons. Ze hebben gewoon de zee ingedoken met alles uit. Met de kinderen. En nu zijn we naar Janne Schaat luisteren. Geweldig. Altijd de kinderen mee? Ja, we nemen altijd de kinderen mee. In de tent. S'avonds niet zo handig, dan moet er altijd één bij de tent blijven. Dus ik heb gisteren damn spinvis gemist en damn Frans Ferdinand gemist. Maar vanavond is het een avond voor mij, want ik ga kijken naar Montes en Men. En daar heb ik helemaal veel zin in. Ja. En hoe bevalt het de kinderen? Ja, die vinden het heel leuk. Ja, die zitten gewoon een beetje te dansen. En zij is op het podium geweest bij iemand die met spinvis meedeed, vanochtend. Die vroeg, kan er iemand een kinderliedje zingen? Toen zei zij, ja, ik. Dus die doen gewoon mee. En af en toe dan gaan ze naar de speeltuin en net heeft ze in de bakfiets geslapen. Dus het is een beetje schipperen, maar het gaat wel goed. Veel plezier nog. Ja, dankjewel. Now, take your axe and fashion me a kind of swing. One can lose it, paint a number on my feet. I'll dance whatever dance you need me to dance. Oh, if you keep that promise with me. You keep that promise with me. Oh, you keep that promise. You keep that promise. You keep that promise.